In the last presentation, In de laatste presentatie we spoke about the subject of time setting. spraken we over het onderwerp van tijdsbepaling. I want to come back to a previous subject, Ik wil terugkomen op een vorig onderwerp, which is the subject of the reform lines. wat het onderwerp is van de reformlijns. We're using the agricultural template to create a reform line. We gebruiken het agrarisch model om een reformlijn te creëren. And then we looked at the Millerite line. Dan keken we naar de Milleritenlijn. We overlaid upon that the agricultural model. Daar overheen legden we het agrarisch model. Then we discussed the line of the 144,000. Toen hadden we het over de 144.000. Now I've had a couple of conversations with people. Ik heb een aantal gesprekken gehad met een aantal mensen. And I've had different questions. Ik kreeg verschillende vragen. But one of the questions is, Een van de vragen is: what about the line of Adventism? hoe zit het met de lijn van het Adventisme? And when people have asked me that question, Als mensen me die vraag stelden, what I've asked them to do wat ik ze vroeg om te doen, is to lay out that line. is om deze lijn te tekenen. And the few people who I've spoken to, Een paar mensen die ik heb gesproken, when they've done that, als ze dat hadden gedaan, or attempted to do it, of probeerden te doen, it's caused them some difficulty. hadden ze daar wat problemen mee. And I want to show you what the difficulty Ik is. wil je laten zien wat het probleem is. Let me just finish this line before we do that. Laat ik eerst deze lijn afmaken. 1989, 1989, braakliggend land, ploughing. ploegen, 9/11, 9/11, Sunday law, zondagswet, close of probation. sluiting van de profetijd, tweede komst, oogst, This would be the latter rain late regen, and the former rain. vroege regen, And this would be the loud cry. luide roep. So we spent some time We hebben wat tijd besteed, making some observations. wat observaties gemaakt. So I'm not going to go over those observations that we made earlier. Die ga ik niet herhalen, deze observaties. But I'm saying that this line describes the final generation. Deze lijn beschrijft de laatste generatie. And the only contribution that we've essentially made in our movement are these two waymarks. De enige contributie die wij hebben geleverd binnen onze beweging zijn deze twee mijlpalen. Because without those waymarks, you're forced to go back to 1844. Zonder deze mijlpalen ben je gedwongen terug te gaan naar 1844. You go to early writings, Je gaat naar eerste geschriften, which is the book Spiritual Gifts. wat het boek Spirituele Gaven Third Angel's is. Message. Spiritual Gifts is een hoofdstuk dat heet If you read that, geestelijke it will direct you boodschappen. to the fact that the third angel's message arrives here. Leid je naar tekst waar het wordt gezegd dat de derde engel hier And then you'll see aankomt. the empowerment of the third angel Dan here zie je in the de Sunday law. bekrachtiging van de derde engel bij de zondagswet. So people have queried Dus mensen hebben geïnformeerd why there would be a 3A here waarom er hier een aankomst van de derde engel is bij de and zondagswet. why the 3E would be here. En de bekrachtiging van de derde engel bij de sluiting van de proeftijd.
when on this scale the 3E is here. Maar op deze schaal is de bekrachtiging van de derde engel hier, bij de zondagswet. So this is the subject of scale, Dit is het onderwerp van schaal. and it's really beyond an hour presentation to explain that, so I'm not going to. Ik zou een uur nodig hebben om dit uit te moeten leggen. Dus dat gaan we nu niet doen. So people have said, what about the line of Adventism? Dus mensen vragen naar de lijn van het Adventisme. And so all I want us to see Dat is wat ik wil dat we zien. is if I put a symbol of a sickle here, Als ik het symbool van een sikkel hier plaats, then we'd have a symbol of a sickle here. hebben we hier het symbool van een sikkel. So this sickle is the harvest Deze of sikkel the is de 144,000. oogst van 144.000. Now what confuses people Wat mensen verward, is that in de war brengt. we know that there's a harvest here, We weten ook dat er hier een oogst is. because there's a call, Want er is een roep, according to Revelation 18 verse 4, was op 18:4, to come out of Babylon. om uit Babylon te komen. And we discussed that in Daniel 11 verse 41. Hebben we dat besproken over het aanzien van Daniel 11:41. But that's a different line. Want dat is een andere lijn. So we're looking at this line, and the agricultural model is guiding us to Kijken do naar that. deze lijn. En de agrarische lijn leidt ons om dit te doen. So if I were to do a line, Dus als ik een lijn teken, and most people will say that the close of probation de meeste mensen zeggen dat de genade van de, dus dat de sluiting van de genadetijd voor het Adventisme is here at the Sunday law, hier bij de zondagswet is. and we'd have 1989, 9/11. Dan hebben we daar So 1989, if there 9/11. is a line called Adventism, Er is een lijn die Adventisme genoemd wordt. a number of you believe that there is, Een aantal van jullie gelooft dat er is. you begin to see what the problem is, Begin hopefully. te zien wat het probleem is. Because if you just get the template Als je gewoon deze template pakt and you bring it down, en je brengt het naar beneden, you can see we've got COP, zie je dat we hier COP, sluiting van de genadetijd hebben. and the harvest follows the close of probation. En de oogst volgt naar de sluiting van de genadetijd. So then you'd be forced Dan ben je gedwongen om to put a harvest here, hier een oogst te plaatsen. and hopefully you can see what the problem would be. Hopelijk zie je dan wat het probleem is. Because this would be the end of the line. Dit It's zou the dan het harvest, eind van de lijn zijn, want dit is de oogst. and now you're harvesting Adventism in the Sunday law history. En nu oogst je Adventisten in de zondagswetperiode. So once you do that, Als je dat eenmaal doet, then people as a sort of a knee-jerk reaction will say, okay, we'll just move it. de eerste reflex zou dan zijn, oké, dan verplaatsen we het punt. And when you start moving it, you start getting into problems. Als je dat verplaatst, dan kom je in de problemen. So I'm suggesting Ik wil voorstellen, there is no line of Adventism. er is geen adventlijn. And what we were talking about a few years ago, whenever that time period was, Wat we het een paar jaar geleden over hadden, without really realizing it, zonder het echt te beseffen, was the line of the priests and Levites. was de lijn van de priesters en levieten. And on top of that, Daarbovenop, what we didn't realize wat we niet beseften, is that we were marking is dat the we wrong way mark. de verkeerde mijlpaal Or at least we were markeren. thinking about it in the wrong way. Of we dachten over op de verkeerde manier. When we would put the close of probation here for Adventism, Als we de sluiting van de genadetijd hier plaatsen voor de Adventisten, I don't think we were actually fully aware of what we were denk ik saying. niet dat we volledig beseften wat we zeiden. So I hope that sort of little exercise serves to explain
some of the problems that we can face. Ik hoop dat dit voorbeeld laat zien wat voor problemen we kunnen tegenkomen. So I want to just introduce two concepts. Ik wil 2 ideeën introduceren. Iets nieuws. One of them is progression. Een van ze is progressie. Which hopefully we're now quite familiar with. Waar we nu een beetje bekend mee zijn. Now, associated with progression Verbonden met progressie is a concept is een concept that I'm going to call parallel kingdoms. dat ik parallele koninkrijken noem. Now, this is not just some new phrase, is it? Dit is geen nieuwe zin. Is it parallel? Doesn't look fine. So that's parallel kingdoms. Parallele koninkrijken. It's a phrase that we've used in our movement for some time Het now. is een idee die we al enige tijd gebruiken in onze beweging. Now, when I use progression in this context, it's different than I've progressie used it in the past. In deze context is anders dan de context die in het verleden gebruikt werd. You remember, Jullie weten when we nog come to this story, dat toen het naar dit verhaal we've ging, got 3a here. dat we hier 3b van I bekrachtiging. didn't put 2e on here, Daar zie je niet 3b, but I would be putting 2e here. maar 2b. And to move 2e from midnight cry to midnight, Om 3a te verplaatsen van middernachtsroep naar middernacht would have to give some explanation. heeft wel verduidelijking nodig. So in the past we might use the phrase point and period, In het verleden gebruikten we de zin of de begrippen punt en periode. but I think a more accurate way of expressing that is Maar een progression. manier om dat te beschrijven is progressie. Another way to express it is swelling Een andere manier om het uit te leggen is opzwellen or increase. of toename. I gave you the reference from 10MR, I think it was 314, Ik heb een referentie uit MR. Ik geloof dat het and 10 it spoke about the 1-4 loud is. cry, I believe, sprak van de luide roep. and it says with increasing power. Het zij met toenemende kracht. Yeah. So I'm saying that the loud cry in the Millerite history began at July 21. Dus de luide roep van de Millerieten begon op 21 juli 1844 in Boston. And then it increased in power Toen nam het toe in kracht till we got to August the 15th, tot augustus de 15e. and there's this loud cry. Dan is daar deze luide roep. If you remember, we read from early writings, page 277.1. And there we read, Daar lazen we, here at the Sunday law, hier bij de zondagswet, when the third angel's message has been running through history, als de derde engelenboodschap door de geschiedenis gaat, it comes to the time komt het naar de tijd where this third angel is going to begin to swell waar deze derde engel begint aan te zwellen into a loud cry. in een luide roep, And what's it tot een luide crying? roep. En wat roept het? Don't receive the mark of the beast. Ontvang niet het merkteken van het At beest. the right time, Op het juiste moment second angel's message comes down. komt de tweede engel neer. This would be Revelation 18. Dus openbaring 18. And then it says, Dan wordt er he actually gezegd, says, then dan angels joined this angel. engelen sloten zich aan bij deze engel. So this angel says, Deze engel Babylon zegt, is fallen, is fallen. Babylon is gevallen, is gevallen. And then when these angels come, Als deze engelen komen, they say, zeggen zij, come out.
kom uit. And both of these angels, Beide- both of these messages, Beide van deze boodschappen are all essentially the second angel's message. zijn allemaal eigenlijk in essentie de tweede engelenboodschap. Have said this. Een aantal mensen heeft het ook gezegd. So here in August, Dus hier in augustus, when they're going to give the message, behold the bridegroom cometh, als ze de boodschap geven, ziet de bruidegom komt. I think Brother Noel confirmed that they also say, come out of her, my people, the second angel's message. Broeder Noel geeft ook aan dat ze roepen, kom uit haar, So tweede engelenboodschap. all of this Dit allemaal is essentially the empowerment of the second angel. is de bekrachtiging van de tweede engel. So if this was all 2E, Als dit allemaal if you went back 2b way was, to Millerite als history, je helemaal teruggaat naar de Millerite historie, you'd have 2A. With heb je the hier 2a. second angel's message was first given, and we've done that already. Tweede engelenboodschap, het is gegeven, dat hebben we al gedaan. So that's why 3A is going here, Dat is waarom 3a hier gaat. because we need to understand this concept of swelling. We moeten dit concept beschrijven als zwelling betreft. Nothing new, Niets nieuws, because back here want hier we now begin to teach zien we, onderwijzen wij nu that in 1818 dat in there 1818 was an increase of knowledge. een toename van kennis was. And we go to Deuteronomy 18:18. We gaan naar Deuteronomie 18:18. And why do we go there? Waarom gingen we What's it daar? going to teach us? Wat leert het It's ons? going to teach us Het leert ons that a prophet has been raised up. dat een profeet opgerezen is. The prophet's name is Dus de naam van de profeet is Moses. Mozes. So Moses is raised up here and he's going to eat a little book. Mozes wordt hier opgewekt en hij eet een klein boekje. But for decades, Maar voor tientallen jaren, we will teach the increase of knowledge door toename van kennis, as an increase. is niet toegenomen. Beginning here in 1798 when the book was unsealed. Beginnend in 1798 toen het boek werd ontzegeld. So that's all that's happening here. We're trying to explain an experience in a graphical way. Probeer een ervaring op een grafische manier weer te geven. An increase of information or a singular We waymark. kunnen het als een toename van informatie zien of als een enkel punt, een mijlpaal. Now, I've explained that I don't think there is really a reform line of Adventism. Ik denk niet dat er een reformlijn is binnen het Adventisme. It's this one that's going to help us have a template Dus as well as deze the Millerite line. ons helpt een template te tekenen als ook de Millerite lijn. We hebben ze beide nodig. All of it was created from this line using this template. Alles was gedaan voor deze lijn in deze template. So let's look at the line of the priests. Laten we naar de lijn van de priesters kijken. The priests begin their work in 1989. Priesters beginnen hun werk in 1989. Go to 9/11. Dan gaan we naar 9/11. This is the time of ploughing, Tijd van ploegen. and this is the fallow ground. Dit is het braakland. I'm not going to prove that the line of the priest begins here. I think Ik ga niet it's self-evident. bewijzen dat de lijn van de priesters hier begint. Het bewijst zichzelf. Then what we're going to do, Wat we dan gaan we're going doen, to take this template here pakken deze template hier of the Millerites, van de Millerieten. and we're going to use this as a template or a Gebruiken dit framework to create this als een line, framework of template waymarks. voor deze lijn.
Om waymarks te vinden. What I'm also not doing, Wat ik ook niet ga doen, and I didn't do on this line either, niet op deze lijn heb gedaan, is mark 1840. 1840 markeren. All I've gone straight to is April the 19th. Enige is When 19 we april come to our 1840. line, Als we dan naar onze lijn we komen, have an awareness that we will get those two separate waymarks 4 years apart, snappen we dat de 4 markeringen 4 and apart we'll liggen. combine them We combineren ze. because we understand Want we begrijpen both of those waymarks dat beide markeringen contribute different characteristics verschillende karakteristieken hebben of bijdragen to this singular event. aan deze enkelvoudige gebeurtenis. One of them is Een van ze the is restraint of Islam, de restraint van de islam. and the other one De andere is the beginning of a testing time. So begin we van can een go to other proeftijd. lines to confirm that this model is correct. We kunnen naar de andere lijnen gaan om te bevestigen dat deze lijn correct is. So if we place midnight here, Als we hier middernacht plaatsen, and then we'll place midnight cry. And then we'll place October 22nd, dan oktober 27. and then we'll just do 1863. And we'll just call this, well, I'm not going to make any comment on this point here. Ik maak geen commentaar over deze punt hier. So when we look at that line, Dus als we naar deze lijn kijken, what we want to do wat we willen doen, is we want to make some application here for the priests. I'm going to take this line here and I'm Pakken going to deze try and lijn hier. overlay it on the top. ik leg hem op de bovenaan. Have we lost signal? This way, Mark? This way, Deze Mark? mijlpaal, deze mijlpaal. So we've got the line of the 144,000 and the line of the priests. Dus we hebben de lijn van de 144.000 en de lijn van de priesters. We've marked this as harvest, Dit is de oogst. and we mark this as latter rain, Dit is de late regen. and we've marked this as former rain. Dit is de vroege regen. We've marked this as ploughing. Dus ploegen. Harvest. So we're going to use this template to create this line. We gebruiken deze template op deze lijn. So we've got this template of midnight cry, We hebben deze template van middernachtsroep. and we borrowed it from the terminology that's used here in the Millerite Wat history. we geleend hebben van de terminologie over de Millerite historie. But you see, when it comes into this line, it's used differently. The symbols become different. In fact, you don't even have a midnight or midnight cry.
Je ziet als het komt, op aankomt, heb je hier geen midnight cry of heb je hier andere We've symbolen. actually put it on this line here. En we hebben het op deze lijn gezet. So when we first did Ezra 7 and other lines, Toen we eerst Ezra 7 deden en andere lijnen. there are various ways to show this. Er zijn verschillende manieren om dat te laten zien. But we would go to perhaps 2 Chronicles 29. We gaan naar 2 Kronieken We'd 29. have the priest doing the work for 8 days and the Levites doing the work for 8 Waar de days. priesters die werk doen voor 8 dagen en ook de levieten doen hun werk voor 8 dagen. And we could create a structure We konden een structuur which would give us the creëren 16th day of the first month, dat ons de 16e dag van de eerste maand gaf. which is the first fruits. Wat de eerste eerstelingen zijn. We could call that the raising of the ensign. We kunnen dat het opheffen van de banier noemen. Then we saw there were 2 groups of disciples. Toen zagen we 2 groepen van discipelen. And then from Ezra 7 we saw there were 120 days and 70 En days. 7-9 zagen we dat er 120 dagen waren en 70 dagen. And what we could do Wat we zouden kunnen from the doen Millerite line, op basis van de we Millerietenlijn. could see that this waymark here was the midnight cry. Dat deze mijlpaal de middernachtroep is. This would be the first day of the first month. Het is de eerste dag van de eerste maand. Tenth day of the De seventh 10e dag van de month. 7e maand. First day of the 5th month. De eerste dag van de 5e maand. This is what Brother Noel is teaching you. Dit is wat Broer Noël jullie heeft geleerd. So one of the points about all of this structure is that you can create a framework of priests and Levites. Op deze manier kun je een structuur van priesters en levieten maken. So when we started thinking about the priests, Als we aan priesters denken, we could take this concept, this idea, kunnen we dit idee pakken. and we know that the first day of the first month was the 19th of We April weten dat de here. eerste dag van de 5e maand, de eerste dag van de eerste maand 19 april was. We could see that the line of the priest finished here at the midnight Zien we dat cry, de lijn van de priesters eindigt bij de middernachtsgroep. which is when the work of the Levites would begin. Als het werk van de levieten begint. So we're going to, that's why I've stopped the line here at the midnight cry for the priest. It's based upon this Daarom logic. stop ik deze lijn hier op de middernachtsroep voor de priesters. So if this is the line of the priests, Als and dit de lijn is van de priesters, then what we can do wat we is dan take kunnen this doen, model is dit model nemen. using the agricultural framework Binnen het agrarisch model. and superimpose it onto the line of the En priest. leggen op de lijn van de priesters. So we would have harvest, Dus we hebben oogst. and we've tended to call the harvest the binding off. We noemen de oogst ook wel de samenbinding. And I'm not trying to change that. But the binding off is part of the harvest. De oogst. Maar het samenbinden is deel van de oogst. If that's the harvest and this is the ploughing, Dat de oogst is en dit is de ploegen. and the ground is fallow, En de grond ligt braak. we know that the seed is sown here, Weten we dat het zaad hier gezaaid wordt. and you can begin to see En je kunt beginnen te zien. that when we put other lines on top of this, things begin to confirm one Andere another. lijnen erop leggen, beginnen ze elkaar te bevestigen. Then we're going to have rain, Dan hebben we regen. but the rain is in 2 parts, De regen is in 2 delen. the former rain and the latter rain. Vroege regen en de late regen. And we understand this date to be 2014. Weet je wat deze datum in 2014 is? So this is the reform line of the priests. Dit is de reformlijn van de priesters.
We'll begin to make some application. We beginnen een toepassing te We're going to get maken. this template Pakken and deze bring it down template, onto here. brengen het hier naar beneden. Now, when we had these two waymarks, Als we deze twee waymarks hebben, we borrowed them from the Millerite line. hebben we ze geleend van de Millerietenlijn. But when they're used in the line of the priests, Wanneer ze worden gebruikt in de lijn van de priesters, this is not midnight, is dit niet middernacht. and this is not the midnight Dit cry, is niet de middernachtsroep. because this is harvest. Dit is de oogst. And if you go back to this line here, Dan naar deze lijn hier gaat, or you go back to this line of naar here, die lijn daar. we'll see that what is being called midnight Wat middernacht genoemd wordt, is not midnight. is geen middernacht. So I'm going to put them in blue Ik zet ze in blauw. to acknowledge that they were put there to create a framework. That's all they're Om there te laten for. zien dat we alleen maar een framework proberen te creëren. So this event here, harvest, Dus deze gebeurtenis hier, de oogst, is the close of probation. is de sluiting van de And then genadetijd. this here would be the second advent. Dit is de tweede wederkomst. And then we have latter rain, Dan hebben we de late regen. which is initiated by the Sunday law here. Dat wordt geïnitieerd door de zondagswet hier. So this would be the Sunday law. Dus dit zou dan de zondagswet zijn. Now, if we were willing to do this, Als we bereid zijn dit te doen, we could get these two waymarks and drop them in here. kunt u ook deze twee wegmarkeringen hier neerzetten. But for this exercise, we're not going to do that. Voor deze oefening zullen we dat niet doen. Now, we saw We zagen that there's this loud cry here dat deze luide roep hier is in the latter rain period. in de late regenperiode. So if we get this loud cry, Als we deze luide roep pakken, we can put this here. dan kunnen we die hier plaatsen. And we've been calling this waymark We noemden deze markering PBM. PBM, voorspelling voor middernacht. But I want us to see that it's not midnight that's being predicted. Het is niet middernacht wat er voorspeld wordt. What we're doing Wat we doen, is exactly what Samuel Snow did. precies wat Samuel Snow deed. Because whatever letter you're going to use of his, Welke brief je van hem ook gaat gebruiken. whether it's the April letter or the May letter or the June letter, De april, mei of junibrief. some of them weren't letters, some of them were articles. I should Sommige waren clarify. geen brieven, maar artikelen. Whichever one you use, Welke je ook gebruikt. they were here Ze waren hier, before midnight. voor middernacht. But he's not predicting this event. Maar hij voorspelt deze gebeurtenis niet. He's predicting this event. Hij voorspelt deze gebeurtenis. And this is the close of probation. Dit is de sluiting van de genadetijd. But this waymark here, Maar deze mijlpaal hier, for us to create a structure, needed some placement, om a een framework. structuur te creëren, heeft het een framework nodig. And that framework was borrowed from the framework. Millerite history. Werd geleend van de Millerite-historie. So when we get midnight and midnight cry and bring it here, Dus als we middernacht en middernachtsroep hebben en brengen hem hier, they're not midnight and midnight cry Zijn niet- for the priests. de middernacht en de middernachtsroep voor de priesters. They're just put there as placement markers. Ze worden daar neergezet als een soort vasthoudertjes. So here, Hier, when there's this loud cry, bij de luide roep, what we're crying wat we roepen, is that probation's about to is close. dat de genadetijd op het punt staat te sluiten. So we're all on the same page. Dus we zitten allemaal op dezelfde pagina. This is Raphia Dit is Raphia and Panium. en Panium. So I'm not doing anything new or funny. This is just doe existing niets nieuws. information that I think most of us understand. Dit is bestaande informatie wat de meesten begrijpen.
So here, Hier, this is the loud cry. het is de luide roep. It is the loud cry of the third angel's message. Luide roep van de derde engelenboodschap. So when we come into this line here, Als we hier op deze lijn komen, and we want to start thinking about the third angel's dan message, we denken aan de derde engelenboodschap. and where it begins and where it ends, Waar het begint en waar het eindigt. when we've been placing, for instance, we would do 1, 2, 3. Als we hier bijvoorbeeld 1, 2, 3 neerzetten. What we're actually doing is Wat we dan something that's probably not correct, eigenlijk doen is iets wat niet juist is. because we had a A Want we hadden een A, and an A, een A. and then we have to ask what this is. Dan moesten we ons afvragen wat dit dan is. And almost as a reflex, people would say it would be an A. In de eerste impuls zou daar een A neer willen zetten. But this would be an Maar E. dit zou een B moeten zijn van This is the bekrachtiging. empowerment of the third Dit is de angel. bekrachtiging van de tweede engel. For the priests. Voor de priesters. It's not the empowerment for the 144,000. Het is niet de bekrachtiging voor 144.000. In fact, if you wanted to create a line for Adventism, Als je lijn van Adventisme wil creëren, you'd have to go to 1844, moet je naar 1844 gaan. where you'd have a 3A Waar je een 3A hebt and then a 3E. en een 3E. So you can see the 3E can be put at different places depending upon the framework that you're looking at. Dus de 3E kun je plaatsen op verschillende plekken afhankelijk van het raamwerk wat je hebt. Or the fractal, if we want to Of use het that fractaal concept, if it's easy wat je to understand. gebruikt. If this is 3E, Als dit 3B is, I'm marking this as 3A. markeer ik dit als 3A. And 3A is connected to the Sunday law and the latter rain. 3A is verbonden aan de zondagswet en de late regen. So this would be 3A. This is 1E, 2E, and 3E. If we were to put 3A here, Als we 3B hier zetten, which would be putting it here, it would mean moving 2E here. zou je 3B, And in fact, this is where Ellen White would put 2E, by the way. hier zou Ellen White 2E, 2B plaatsen. I think I've mentioned this a few times. Dat heb ik al een paar keer eerder genoemd. Almost 90% of the time, 90% van de tijd inspiration will mark the end point, and we're looking for the beginning point, or the starting markeert point. geeft de profetie het eindpunt en wij willen zoeken het beginpunt. And it's explained by this increase in or swelling. Het wordt uitgelegd door deze toename of ja, opzwelling, aanzwelling. So we're going to mark 3A here. We markeren hier 3A. Let me explain that conceptually. Laten we het proberen uit te To leggen. Matthew 13, we're not naar- going to turn to the verses. Ga naar Matthäus 13, It's verses 24 to 30. 24, vers 24, 20 tot 30. Parable of the wheat and tares. Gelijkenis van de kaf en de koren. I acknowledge the servants go to sleep here, Ik weet dat de dienstknechten hier gaan slapen. but they wake up Maar ze worden wakker. and they're going to investigate and check the plants. Ze gaan op onderzoek. They nurture wheat and tares here, Ze zorgen voor het kaf en het koren hier. former rain, In de vroege because they don't regen. know any better. Want ze weten niet beter. But here, when the fruit comes, Maar hier als het fruit komt, they can tell the difference between green and black. weten ze het verschil tussen groen en zwart. And now, En nu, in the latter rain, they tolerate the tares, in de late but they regen, don't want to look after them.
tolereren ze het zwart, maar ze zien niet naar ze om. Ze zorgen niet meer voor ze. So the work of the servants Dus het werk van de is dienstknechten different from this point than it was from this point. is anders van dit punt dan het was van dit punt. So the parable says the kingdom of heaven is like. Gelijkenis zegt, het koninkrijk der hemelen is als. I'm saying when it says the kingdom of heaven, Als er staat koninkrijk der hemelen, the householder, the man who sows the seed, is not part of the kingdom. de man die het zaad zaait is niet van het koninkrijk. The servants aren't part of the kingdom. De dienstknechten zijn onderdeel van het koninkrijk. The kingdom is the field and the plants that are in it are part of that kingdom. Het koninkrijk is het veld. De planten daarin zijn inwoners We van can het koninkrijk. conceptualize that. I want to Als je dat say kunt that the voorstellen, plants wil ik zeggen dat de planten are a symbol of the second angel's een message. symbool zijn van de tweede engelenboodschap. If you go to Steps to Christ chapter 8, page gaat- 67, Als je gaat naar Schreden tot Christus, 67. bladzijde 67 of 76, Ellen White says 67, a plant cannot grow of itself. zegt zuster White dat een plant niet uit zichzelf kan groeien. You cannot add any stature to yourself. Je kunt jezelf have to niet sit laten back. groeien. Je moet zitten, Because you're a baby and you're als going je to een baby grow bent. Je gaat groeien, because someone is going to feed you. want iemand gaat je voeden. This is rest, Dat is rust, rest and refreshing. de rust en de verkwikking. So these plants are not doing any work. Deze planten doen geen werk. They're sitting there doing nothing but growing. Ze zitten daar niets te doen behalve te groeien. Who's doing all the work? Wie doet al het werk? The servants. De You can dienstknechten. conceptualize the second angel as an experience of growth. De tweede engelenboodschap is een ervaring van groei. And the third angel's message is a work. De derde engelenboodschap is een werk. The servants are doing a work and the plants are receiving Dienstknechten the doen een werk. benefits. De planten profiteren daarvan. Of the rain. Van de regen. So, third angel's message work, second angel's message experience. Tweede. And the thing we want to see Wat we willen zien. is when we talk about the combining of the messages, Het hebben over het combineren van de boodschappen. they're combined right here. Ze worden hier gecombineerd. Because the second angel's message is going from April to October. Want de tweede engelenboodschap gaat van april tot oktober. The message of midnight, Boodschap van middernacht connected with the cry of midnight, is verbonden met de. goes all the way to Middernachtsroep. October. Gaat helemaal naar oktober. But the third angel is already here. De derde engel is al daar. So the combining of the messages is in the Millerite line. Het combineren van de boodschappen is in de lijn van de Millerieten. What we're not going to discuss Wat we niet gaan is that bespreken the third angel, is dat de derde engel, the servants, de dienstknechten, were doing a work in the former rain. een werk in de vroege regen doen. There's a separate discussion, Het is een andere discussie. and I don't want it to trip you up. Ik wil jullie niet in de war brengen. The work of the third angel is twofold. Het werk van First to de select, derde then engel to is bind. tweevoudig. Eerst selecteren, dan binden. Selection Selectie is called investigation. is onderzoeken. Binding is Samenbinden called judgment, is oordeel, executive judgment. uitvoerend oordeel. So we've got investigative judgment and hebben executive judgment. Onderzoekend oordeel en uitvoerend oordeel. The investigative judgment of the 144,000 begins where? Het onderzoekend oordeel van de 144.000 gebeurt wanneer? Begins here when the third angel begins to work. Het begint hier, wanneer de derde engel begint te werken. So this is the investigative judgment, Dit is het onderzoekend oordeel. call it IJ, Noem het IJ.
And this is the executive Dit is judgment, het EJ. onderzoeken. Dit is het uitvoerend oordeel. So what we want to understand Wat we willen begrijpen is what's going on here. is wat er hier gebeurt. And as I say, we're not going to discuss that. We willen weten wat er hier gebeurt, maar dat gaan But we we've niet got 3A and 3E. En We'll dan take this and bring it into uitdiepen. our Maar line. pak je dit en gaat onze lijn brengen. So you've got 3A here and 3E here. Dus hier heb je 3a en 3b. 3A, 3E. So 3a en 3b. I'm going to do it this way. B van bekrachtiging. Investigative judgment, executive Onderzoekend judgment. oordeel, So uitvoerend I'm oordeel. saying the investigative judgment of the priest began in 2014. Dus het onderzoekend oordeel van de priesters begon in 2014. And there was a work Dat was een werk that was going on before that, wat daarvoor al begon, which I've just put a question mark to. waar ik een vraagteken bij heb gezet. Just making sure we understand. Dat we The servants were working here. Dat we begrijpen dat de dienstknechten hier waren. Here, Hier, if you go up, they were working here hier. because they were working when the seed was sown. Ze werken wanneer het zaad wordt gezaaid. They went to sleep, they went to gingen sleep, slapen. they went to sleep. Ze gingen slapen. So the servants are there. The third angel's message is here at 9:11, De derde engelenboodschap is hier bij 9:11. but it's not the investigative judgment of the Het is priests, niet het onderzoekend oordeel van de priesters. as we would classically understand that. Zoals we dat klassiek begrijpen. So we've dealt with a number of issues here. Weer een aantal issues. What I want us to Maken. see Wat ik wil dat we zien is that the line of the priest is identical to the line of the van de priesters 144,000. identiek is aan de lijn van de 144.000. There's no difference. Het is geen verschil. It's structurally identical. Structureel is het identiek. And if you can see that, Als je dat kunt zien, then let me make one more point. nog één punt. The line of the 144,000. De lijn van de 144.000. This cry, Deze roep, who's it given by? door wie wordt die gegeven? Another group. Een andere groep. So who's giving a cry to the 144,000? Wie geeft de roep aan de 144.000? No one is. Niemand. So no one's actually doing something for them. Niemand doet iets voor hun. They're working for themselves, if you can Ze werken think voor about it that zichzelf. way. Als je het zo mag zien. If you're not sure what that looks like, Niet snapt hoe dat eruit ziet. come to the priests. Kom naar de priesters. Who is teaching us? Wie leert ons? Nobody. Niemand. Because we're the vanguard, we're the first group. We zijn de eerste groep. So you can see that there's no one talking to the 144,000, there's no one talking to the priest. We're identical. Er praat niemand tegen de 144.000. Er praat niemand tegen de priesters. We zijn identiek. When we say close the probation, we mean close the Als we probation. zeggen sluiting van de genadetijd, bedoelen we ook sluiting van de genadetijd. Point. Punt. Raphia, Raphia, close the probation. sluiting van de genadetijd. This is a point. Dit is een punt. This is the close of probation Sluiting van de genadetijd. as a singular event. Dat was een enkelvoudige gebeurtenis. And then we go through an experience, Dan gaan we naar een ervaring, door een which here ervaring. is called Jacob's time of trouble. Wat hier Jacobs benauwdheid wordt genoemd. Jacob's time of trouble. Jacobs benauwdheid. De grote Jacobs benauwdheid. So we may make some more comment in a bit, but that's the line of the priest. Dit is ongeveer de lijn. Dit is de lijn van de priesters. I'm going to
use a premise. Ik ga vooruitlopen op An idea. een idee. Once the harvest begins, it never ends. Als de oogst begint, eindigt die niet. We already identified that this was the harvest We here. hadden al gezien dat dit de oogst is hier. For whom? Voor wie? For the world, Voor de 11th hour wereld. workers. 11 uur werkers. So we're going to see, Dus we gaan zien. if I take this and bring it up into this framework, Dit nemen en brengen het naar dit framework. harvest, Oogst. harvest. Oogst. So you see where this is going to go. Dus je gaat zien waar het heen gaat. We're going to have the harvest We hebben hier ook of een the oogst Levites van de and the Levieten. harvest of the world. Oogst van de wereld. So when we talk about harvest, Als we het over oogst hebben, how are we defining harvest? hoe definiëren we oogst? We did it here, and we said the 144,000 Deden would we be hier. cut out of We the earth. zeiden de 144.000 worden van de aarde afgesneden. Because the field is the earth. Want het veld is de aarde. Hold on to that thought. Hou die gedachte here's vast. the priests. Hier zijn de priesters. Here's harvest. Hier is de oogst. So the question what I want to ask, De vraag die ik wil stellen. what are we being cut out of? Waar worden we uit weggesneden? Ellen White's commentary in Christ Object Lessons on Matthew 13 will tell us. En een wijs commentaar gaat het ons vertellen. She tells us the field Ze zegt dat het veld is the world. is de wereld. Sorry, De wereld Christ is. does. Christus zegt dat de 1338. Christus zegt dat het veld de wereld is. But Ellen White says En it's White what? zegt the church de kerk that's in the world. wat in de wereld is. How many churches are in the world? Hoeveel kerken zijn in de wereld? It's not a trick question. You're either in the church or in the world. There's only one church, Seventh-day Adventist Church. In de wereld of in de kerk. So if the field is the church, Als het veld de kerk is, what are the priests being cut out of? waar worden de priesters dan uit weggesneden? They're being cut out of the church Worden here. uit de kerk weggesneden hier. So they're being cut out of the church, Worden uit de kerk weggesneden. and there's this loud cry. En dan is er is deze luide roep. And this loud cry is being given by them to create an experience in them. Deze luide roep te geven door hen een ervaring te bewerkstelligen And in they're giving hen. this loud cry to another group of people. En het geven van een luide roep aan deze groep mensen. Now, people have got a huge issue Mensen hebben een groot probleem about the church triumphant ten aanzien van de triomferende gemeente. because they can't conceptualize a number of Ze things. kunnen een aantal dingen zich niet voorstellen. One of them is parallel kingdoms, Een van die dingen is parallele koninkrijken. and the other one that they can't Het andere was niet, cope with waar ze niet mee kunnen omgaan. is that a perfect church can have bad people in Is it. dat een perfecte kerk slechte mensen in zich kan hebben. And the easiest place to see that En de makkelijkste plek om dat te zien is the parable of Noah. is de parabel, is de gelijkenis van Noah. But before we think about that, Voor we daaraan denken, I want us to remember a thought. wil ik dat we dit overdenken. The bride De bruid is the church, is de kerk. and you and I Jij en ik are not the bride. zijn niet de bruid. We are guests Wij zijn gasten who go to the wedding die naar het huwelijk gaan of the bride and the bridegroom. van de bruid en de bruidegom. So what that's teaching me Wat mij dat leert, is that as individuals we're guests, as a corporate body we're a church. individuelen zijn we gasten, als lichaam zijn we de kerk.
Story of Noah. Het verhaal van Noah. You need to enter into the church, Je moet de kerk but it needs to ingaan, be built. maar het moet gebouwd worden. And you've got two groups of workers. 2 groepen werkers. One of them Eén van ze does it for the glory of God, doet het voor de ere van de Heer. and one does it for money. En de andere doet het voor geld. You've got good and bad people Goede en slechte mensen constructing a perfect die church. de perfecte kerk bouwen. This is not the church, Dit is niet de because it's kerk, an ark. want het is So een we build ark. a house, Dus we tekenen een which is huis, the sanctuary. wat de tempel is, And you've got the same tabernakel. dynamic. Je hebt dezelfde You've dynamiek. got Hiram, Je hebt who builds for filthy lucre, money, gehuurde mensen die voor geld werken. and you've got faithful people Je like hebt trouwe David, mensen zoals David, who are self-sacrificing. die zelf opofferend zijn. So, what I want us to see Want ik wil dat we zien, is that when we talk about the church triumphant here, als we het over de triomferende gemeente hebben hier, it's running parallel komt dat parallel to the church militant, aan de militante kerk. because there are two groups in this field, Want er zijn 2 groepen in dit veld. the wheat and the tares, the militant and the Kaf en de triumphant. koren, de militante en de triomferende. And by the time you get to harvest, Tegen de tijd dat wij de oogst komen, then the wheat, the church triumphant, are going to be separated zal het from the koren militant, worden from the gescheiden van de tares. militante. Gescheiden worden van het kaft. So this is when the sinners in Zion are sifted out, Dit is wanneer de zondaars van Sion worden uitgezeefd. this is when nothing that defiles can enter into the church. Dus wanneer dat niets wat vervuilt, So once we can kerk binnen kan conceptualize komen. this, als we dit ons te voorstellen, then we need to think about the Levites moeten we denken aan de and Levieten the Nethinims. en de Nethinims. Before we go to the Levites, let's deal with familiar territory, which is the world, the Nethinims, Voordat we Babylon. met de Levieten verder gaan, laten we het over de wereld hebben. Of Babylon. When did they join the church? Wanneer kwamen zij bij de kerk? Of komen We'll zij do bij it de this kerk? way. We doen het zo. First the church, then the Eerst de world. kerk, dan de wereld. These people are not going to join the church until you call them. Deze mensen komen niet in de kerk totdat je ze roept. Daniel 11:41. Daniel 11, 41. Edom, Moab and Ammon, we've addressed that. Edom, Moab en Ammon, daar hebben we het over gehad. So here they are, Hier zijn ze, being cut out of the world and brought into the church. afgesneden van de wereld en in de kerk gebracht. They're brought into a church Ze worden in een kerk gebracht that will not allow sinners. die geen zondaars toelaat. So when we can conceptualize that Als we ons dat kunnen voorstellen. and we start thinking about the En we Levites, beginnen te denken aan de Levieten. what is going to bring the Levites into this church triumphant? Wat brengt de Levieten in deze triomferende kerk? It's going to be a call Een roep to come out of that system of Laodicea Uit het into systeem this system of Ephesus. Laodicea te komen in het systeem van Efeze. There are many people Er zijn vele mensen who are teaching, die onderwijzen. maybe the people who are coming into the movement now are Levites. De mensen die nu in de beweging komen waarschijnlijk Levieten zijn. Misschien Levieten zijn. So if a Levite comes into our movement Als now, een Leviet nu in de beweging komt, that means they must have been cut out, betekent dat ze Of zijn Laodicea. weggesneden uit Laodicea. which means they must have been harvested, Betekent dat ze geoogst moeten zijn. which means the harvest of the Levites must be in this history. Dat de oogst van de Levieten dus in deze historie moet zijn. Before our history, before our harvest. Voor onze eigen oogst. And we know that can't be, Weet je dat dat niet zo kan zijn?
Because it's first the priest, then the Het is eerst de Levites. priesters, dan de levieten. So, if we've got the harvest of the Levites, Als je de oogst van de levieten hebt, everybody who's entering into our movement at the moment, iedereen die onze beweging binnenkomt op dit moment, they cannot be Levites. kunnen geen levieten zijn. The Levites do not join our movement until the Levieten midnight komen cry. niet bij onze beweging voor de middernacht, Which is a long way away. voor het middernachtsroep, wat nog een lange tijd weg is. Not in time perhaps, but in events. Niet qua tijd, maar qua gebeurtenissen. So I want to clarify that point. Ik wil dat even toelichten. So this loud cry here Deze luide roep hier is certainly being given wordt to the gegeven aan de Levites, levieten. but just as in the Millerite line, Maar net als de tijden van de Milerieten they had a cry here, hadden ze een luide roep hier. and we identified that there was a cry here in 1850. En een luide roep hier in 1850. This cry is not going to stop here. Deze roep stopt hier niet. There's also going to be a cry here. Hier heb je ook een roep. Now, what brings a Levite into our movement? Wat brengt de leviet in onze beweging? It's going to be a cry. Wordt een roep. Middels een roep. So this is the line of the Dit is Levites, de lijn van de levieten. and this is harvest. Dit is de oogst. I'll call it midnight cry, Ik noem het middernachtsroep. and I'll call it Sunday law. Ik noem het zondagswet. But this is not Sunday law for the Levites, and this is not the midnight cry for the Levites. Dit is geen zondagswet voor de levieten. Dit is geen middernachtsroep voor de levieten. There's a loud cry here, Er is een luide roep hier. which is being given by the priest to draw in the Wat Levites. gegeven wordt door de priesters. Om de levieten te roepen. So they have a loud cry Ze hebben een luide roep. being given to them Die aan hen wordt gegeven. by the priest. Door de priesters. Remember, they can only join our movement Ze kunnen onze beweging alleen maar binnenkomen once they're called. als ze geroepen zijn. So what precedes their harvest Wat aan de oogst vooraf gaat, is the latter rain. is de late regen. And what precedes the latter rain Wat aan de late regen vooraf gaat, is the former rain. is de vroege regen. And what precedes that Wat daaraan vooraf gaat, is the plowing. is het ploegen. It's 9/11, 9/11, 2014, 2014, Raffia, Raffia. and there's this midpoint here, Het midpunt hier, and this is Panium. dit is Panium. And this is the Sunday law. Dit is de zondagswet. But for the Maar Levites, voor de levieten this is the second advent, is dit de tweede the komst, close of probation. einde van de genadetijd. Then this would be the Sunday law. Dit is de zondagswet. And obviously we've got 9/11, 2014. Dan hebben we nog natuurlijk 9/11, 2014. So when we've been identifying a Sunday law here, Als we hier zondagswet which people have identified in the past, mensen in het verleden hebben geïdentificeerd. what we've seen Wat we dan zien, is not a Sunday law for the priests. geen zondagswet voor de priesters. This was being marked for the Het is Levites. gemarkeerd voor de priesters. Voor de levieten. And what we call midnight cry is the close of probation for the Middernacht. Levites. Roep noemen is de sluiting van de genadetijd voor de levieten. So once these people are harvested, Als deze mensen zijn geoogst, they now join the church triumphant. komen ze nu de triomferende kerk binnen. Can we see a big difference between the priest and the Er is Levite? een groot verschil tussen de priesters en levieten. Two big differences. Twee grote verschillen. First of all, Ten eerste, the priests, good and bad, join the Priesters. church triumphant.
goed of slecht, zijn onderdeel van de triomferende kerk. Remember Noah's Ark? Kijk maar naar Noah's ark. Good and bad people built this ark. Goede en slechte mensen bouwden deze ark. But when the animals came on, Toen de dieren aan boord kwamen, we'll deal with the clean ones. als we het over de reine dieren hebben, They came when the ark was finished. kwamen zij toen de ark klaar was. They did nothing. Ze deden niets. Good and the bad people did this. Goede en slechte mensen deden dit. And by the time it's finished, who's left? Als het klaar is, wie is er over? Only good people. Alleen goede mensen. And they join a completed ark. Zij komen een voltooide ark binnen. These people are not going to get on without his help. Deze mensen komen niet aan boord zonder zijn hulp. I think this is John chapter 6, verse 42 to 43. Hij heeft dit Johannes 6, vers 42, So 43. one difference is you've got good and bad people in the verschil. church, triumphant. Het verschil is, je hebt goede en slechte mensen in triomferende gemeente. And you've got only good people coming into the church maar- triumphant. Goede mensen in de triomferende kerk. The church triumphant has to be complete before they can come in. De triomferende kerk moet compleet zijn voordat de levieten binnen kunnen komen. These people built the church. Deze mensen hebben de kerk gebouwd. These people are invited into the church. Deze mensen worden uitgenodigd in de kerk. There's a substantial difference between a priest and a Er is een Levite. substantieel verschil tussen de priesters en de levieten. Just give me a few moments and I'll put this line in and I just want to make one final comment after I put this line in. Nog Hopefully we can in de lijn see uittekenen. Hopelijk kunnen we zien that the line of the 144,000 de lijn van de 144.000 equals the line of the priests. gelijk is aan de lijn van de priesters. Say amen if you can see that. Zeg amen als je dat kunt zien. So not many people can see that. Niet veel mensen kunnen dit kennelijk zien. I'm sorry. I thought it was reasonably clear, Dat het but obviously it's not. redelijk duidelijk had gemaakt. Can you see that the line of the priest is not You the same see- as the line of the De Levites? lijn van de priesters niet hetzelfde is als de lijn van de levieten. Can you say amen to that? Kunnen we daar amen op zeggen? Okay, more people. Iets meer mensen. So the priest line is not the same as the Levite line. Priesterlijn is niet hetzelfde als de levietenlijn. So when we come to the line of the Nethinims, De lijn van de Nethinim tekenen. here it is, the 11th hour workers. Levietwerkers. This line is pretty standard, at least the back end of it is. Deze lijn is redelijk standaard. In Here's ieder the geval Sunday het laatste law. gedeelte. Hier is de zondagswet. Here's the close of probation. Hier de sluiting van de genadetijd. This is harvest. Dit is oogst. Sister asked me, Zuster vroeg mij, how can it be hoe kan het zijn that the time of harvest, de tijd van oogst, which is the close of probation, de sluiting van de genadetijd is also the time of mercy? ook de tijd van genade kan zijn? Think about that. Denk daar eens How over can na. God extend mercy to you when your probation has closed? Hoe kan God genade geven als de genade al dicht is? That's exactly what the line of the Levites is teaching. Dat is wat de lijn van de levieten laat zien. But it's not what the line of the priest is teaching. Niet wat de lijn van de priesters laat zien. That's another substantial difference. Dat is een ander substantieel verschil. They're in the harvest. Ze zijn in de oogst. The priests are telling them, Priesters vertelt hen come out of Laodicea before it's too late. uit Laodicea voordat het te laat is. When's it going to be too late? Wanneer gaat het te laat zijn? When's it going to be too late? Wanneer gaat het te laat zijn?
The close of probation, it's too late. Sluiting van de genadetijd, dan is het te You've laat. got close of probation and you've got mercy at the same time. Je hebt sluiting van de genadetijd en genade op dezelfde tijd. We have to add some details to explain that. Ik zal wat details toevoegen om dat te verklaren. But it's different to the line of the priest and the line of the 144,000. There's Verschillend. no more mercy beyond this point. Er is hier geen genade meer voorbij dit punt. So here, in the time of the harvest Dus of hier, the world, in de tijd van de oogst voor de wereld, we know for sure there is mercy upon these people. weten we zeker dat genade is op deze mensen. Who calls them out of Babylon? Wie roept ze uit Babylon? 144,000, it's right here. It's right here. The 144,000 are doing that work. De 144.000 doen dat werk. So you can see an external group is calling them, an external group is calling them, an internal work is being done, an internal work is being done. Roept hen, een externe groep roept hen, een interne groep roept hen en een interne groep roept hen. Latter rain, Late regen, former rain. vroege regen, Ploughing. ploegen. So this loud cry Dus deze luide roep, that the priests are giving here, de priesters hier geven, which I want to call the prediction before the close of probation, voor de voorspelling, voor de sluiting is van a de cry to genadetijd, both the Levites and the world. Because both groups are now being captured here. beide groepen worden nu omvat hier. This is 2014. Dit is 2014, This is Raphia. dit is Raphia, This is Panium. dit is Panium. And obviously we've got Sunday law close of probation. Hier hebben we zondagswet, sluiting van de genadetijd. But if we use our template, Als we onze template gebruiken, this would be the second advent. dit is de tweede advent, This would be the close of dit probation. is de sluiting van de genadetijd, And then this would be the Sunday law. dit is de zondagswet. This is why we've seen Sunday laws at the midnight cry. Dit is waarom we zondagswet neerzetten bij de middernachtsroep. Because what we are identifying is a Sunday law Dat we for the identificeren. Nethinims. Dit is de zondagswet voor de Netinem. These are not Sunday laws when we've got Sunday law, Sunday law, geen Sunday. They're not Sunday laws. Zondagswetten, geen echte In the classic zondagswetten. term. In de klassieke, als het klassieke begrip. They're not types of Sunday Het laws. zijn geen types van zondagswetten. It's a progressive deterioration Het is in een the progressieve, Constitution of the United States. Maybe we could say it that een way. progressief verval van de constitutie. A deterioration Op getting weg worse. naar de zondagswet. So I'm saying the priests are not the same as the Levites, Zegt dat de priesters niet hetzelfde zijn als de levieten. but the Levites Maar de levieten are the same as the zijn Nethinims. hetzelfde als de Netinem. They share all the same Ze characteristics. delen dezelfde kenmerken. Now, when we talk about the time of mercy, Als we het over de tijd van genade hebben, the reason why there's mercy, de reden van deze genade, which is beyond the scope of this presentation because I'm already behind, wat even buiten de scope valt van deze presentatie, is that the work of the close of probation in this dat het history werk van de sluiting van de genadetijd in deze periode is progressive. progressief is. So the close of probation Dus de sluiting van de genadetijd is progressive, is progressief. just as it is in this history. Zoals het ook is in deze historie. Now, this is very simplistic, Het is heel simplistisch, and we're already simpel, beginning to see eenvoudig. We beginnen allemaal te that the way zien I've drawn this model is actually not correct. dat deze manier van tekenen niet correct is. It's an oversimplification. Het is een overversimpeling. But for the purpose of this discussion, this is what I want us to see.
Omwille van deze discussie wil ik het Some even people zo conceptualize laten it zien. this way. Sommige mensen verbeelden het zich zo. One country after another. Eén land na het andere. One Levite after another. Ene leviet na het andere leviet. So there are clear differences Er zijn duidelijke verschillen between priests and tussen Levites. priesters en levieten. And the line of the priest is identical to the line of the De lijn 144,000. van The line of the priesters Levites is is identical gelijk to the line of the aan de lijn van Nethinims. de 144.000. De lijn van de levieten is gelijk aan de lijn van de 11 uurwerkers. So, based upon this, Dus hierop gebaseerd, if this is correct, als dit juist is, so you need to check. moeten we checken. I want to draw one conclusion, one final conclusion, Eén slotopmerking maken. and then we'll close. Dan sluiten we. And it's this. We'll do it really simply. Simpel gezegd. It is simple because one of my sisters actually saw Het is this. simpel, want een van mijn zusters zag dit. If you take this line Als je deze here, lijn neemt, the 144,000 began their work when? de 144.000 begonnen hun werk wanneer? At the time of the end, here. Op de tijd van het einde. And when did the priests begin their work? Wanneer begonnen de priesters hun werk? At the same point. Op hetzelfde punt. So just with that, Alleen met dat, and there's more, maar er is meer, I'm saying zeg ik. that the 144,000 144.000 is not formed from priests and Levites. bestaat uit priesters en levieten. They're only formed from priests. Ze worden alleen maar gevormd uit priesters. The number 144,000 is symbolic, it's not literal. Het getal van de 44.000 is symbolisch, niet letterlijk. The 144,000 do not die. De 144.000 sterven niet. They're translated. Ze worden getransformeerd. The priests, De priesters, by the time they get to the close of in probation de tijd here, dat ze komen bij de sluiting van de genade tijd, failing an accident of some kind, you will be translated. zul je worden getransformeerd. The only option you have as a priest De enige optie die je hebt als een priester is translation or eternal is death. translatie of eeuwige dood. Priests will not be laid to rest. Priesters zullen niet ter rust worden gelegd. Levites are not part of the 144,000, Levieten zijn geen onderdeel van de 144.000. if this is correct. Als dit correct is. And if that is so, Als dat zo is, then each of us should recognize the high calling of being a priest. moet iedereen die heilige roeping beseffen dat we priesters mogen zijn. And we need to get our lives in order. Dat we onze levens op orde moeten krijgen. And if I might be so bold to Als say, ik zo brutaal mag om dit te zeggen. we're either at the loud cry or it's imminent. Immediately, it's going to come very soon. Of we zijn bij de luide roep, of het komt heel snel. The problem is, Het probleem is, the markers that we're looking for de markeringen waar we voor zoeken, even kijken, maybe are the wrong markers. zijn misschien de verkeerde markeringen. So in summary, Dus samenvattend, we're going to use the agricultural model to go through the reform line of the we Millerites. gebruiken het agrarisch model om door de reformlijn van de Millerieten te gaan. We're going to use that to create the line of the 144,000. We gebruiken dat om de lijn van de 144.000 te creëren. We're going to use the light of Ezra 7, that's We gebruiken het this, licht van Esra 7 to go into this line om deze lijn and te create the tekenen line of the priests. en de lijn van de priesters te tekenen. And we see the priests are identical to the We 144,000 zien dat in de priesters structure. identiek zijn aan de 144.000 qua structuur. You go to the line of the Ga je naar Levites de lijn van de Levieten and then the 11th hour workers, en dan de 11 uurwerkers. and you see that they're structurally different to Je the ziet dat priest ze and the 144. structureel
anders zijn dan de priesters en de 144. They have identical Ze characteristics, hebben and they identieke have identical karakteristieken. characteristics. Zij hebben identieke karakteristieken. The priests De priesters are the 144,000, zijn de 144.000. according to my understanding of what this structure is teaching. Volgens mijn begrip deze structuur ons leert. Ellen White says soon Zoals wij zegt, spoedig, the 144,000 will know who they are. zullen de 144.000 weten wie ze zijn. If this is correct, Als dit juist is, then here at this camp meeting we know who we are. dan weten we op deze campmeeting wie we zijn. And it should help us to rise up to the high calling that God has given to us. Het zal ons moeten helpen te groeien in de hoge roeping die we hebben. Laten we bidden. Heavenly Father, Hemelse Vader, we bow before you, buigen voor u. seeking for wisdom and understanding. Zoeken naar wijsheid en begrip. It's my hope and prayer Is mijn hoop en gebed. that the brethren here before you De broederen hier voor u, would, with all their effort met al hun inspanning, and all the time that they have, al de tijd die ze hebben, study these things to see if they're true. deze dingen bestuderen om te zien of ze waar zijn. The claim that is being made De claim die hier wordt deserves gemaakt consideration. verdient beschouwing. Help each of us to Help come to a place of decision ieder van ons om tot een beslissing te komen, so that we would know for certainty whether they are true or false. zodat we zeker weten of ze waar of I pray in Jesus' niet waar name. zijn. Bidden in Jezus' naam. Amen. Amen.